We komen inmiddels op weg naar de laatste bocht met aan de binnenzijde Got You Fboco. Buitenzijde Flash Greenwood, Driedik dan die nummer 8 en dat is Luke Valentine. En plek 4 nu voor House CSI's die eruit springt. Ook dat deed hij eerder. We komen in de laatste rechte lijn. Got You Fboco krijgt de aanval van Flash Greenwood. Kan het dan een keer? Mag het dan een keer? Daar komt hij, John de Leeuw aan de buitenzijde, maar hij is er nog niet overheen hoor. Het is Got You Fboco die het wint. Eeuwige tweede Flash Greenwood en op de derde plaats Luke Valentine. De 1 wint voor de 3 en de derde wordt de 8. Het is voorlopig. Daar komen de winnaars aan, dames en heren. Gotje Fboco en Misha Brouwer. 3 jaar deze donkerbruine merrie van Brett de Veluwe uit Treboco. Duits gefokt in bezit van Stal PD. Bas Krebas, de winnende trainer, staat er ook. Bas, eventjes ertussenuit geweest. Ja, het gewoon rust gehad en hij trainde goed, maar van de week helemaal niet goed. Dus ik zeg tegen Peter, spelen me niet, want hij viel me niet mee van de week. En zo zie je maar weer, het blijft koers. Iedere koers moet geven. Nou, Misha deed top, pakte de kop, zet tempo stil. Iedereen bleef keurig zitten. Ja, dan had ze nog wat over. Maar goed, als je de paard ook bekijkt, het straalt ook wel wat uit, hè? Jawel, jazeker. Het is gewoon een braaf paard dat meeloopt, maar ik had niet zomaar gedacht om te winnen. Misha, gefeliciteerd. Bas had niet zomaar gedacht om te winnen. Nee, ik hoorde ook dat hij van rust af kwam. Dus ik dacht, ga op de puntjes rijden. Maar ja, toen sprongen ze van start. Dus ja, nou hou ik de kop maar, dacht ik. Mooi. Got You Fboco, dames en heren. De felicitaties gaan uit naar Stal PD. De eigenaar, trainer Bas Krebas. Paard is Duits gefokt, deze dochter van Brett de Veluwe. Paard met veel uitstraling. Als tweejarig het geprobeerd. Als driejarig ook. Nu bijna 4. En lijkt zich uitstekend te hebben ontwikkeld voor wellicht een mooi seizoen. Al dan niet hier, dan wel ergens anders. U kunt in de handen voor Got You Fboco en Misha Brouwer. You get a shiver in the dark, it's raining in the park. I'm coming in out of the rain to hear the jazz go down. Competition in other places. Nog 100 meter. 50 nog. De start is gevallen, paarden onderweg, geslaagde start voor allemaal. En in het midden van de baan komt Final Magic naar voren om het veld op sleeptouw te nemen. En die springt eruit. Galoppade voor Final Magic, die wordt naar de buitenkant van de baan gebracht. Aan de binnenzijde is nu de leiding in handen van Got You Fboco. Uitgeschakeld paard 4, 4 galop. Heeft een lengte voor op de tweede plaats, daarachter attent volgend Ebony Twix. En in derde stelling is er dan Flash Greenwood. En die worden dan gevolgd aan de binnenzijde door Luke Valentine, die een prima beginfase heeft gekend. En op een lengte wordt gevolgd door paard nummer 7, House CSI's. En achter House CSI's is er dan ook nog aansluiting voor de laatste deelnemer. En dat is paard nummer 6, Cool Craft. Langgerekt veld, paarden komen zo dadelijk weer in de rechte lijn voor de tribune met Got You Fboco, die een lengtevoorsprong verdedigt ten opzichte van paard nummer 5, Ebony Twix. Daarachter volgt dan aan de binnenzijde Flash Greenwood. Die heeft een beetje de ondankbare taak om dat gat naar die twee koplopers dicht te lopen en bovendien is hij de gangmaker voor het paard erachter met een hoop speed en dat is Luke Valentine. Verder weg vinden we dan House CSI's, met nog 2 rondes te gaan en aansluiting is er voor de 6 en dat is Cool Craft. Paarden ronden de bocht, gaan op weg naar de overzijde van de baan. Zijn nu ter hoogte van Jong Holland en niemand zegt nog poef. Ook Wim van der Mespel niet en het is aan kop van het veld Got You Fboco. Lengte voor, tweede plaats erachter dan Ebony Twix. En achter Ebony Twix is het nummer 3 van Flash Greenwood. Het is niet de meest enerverende koers van het jaar tot nu toe. Wat niet is, kan nog komen. Plek 4 voor paard nummer 8 en dat is Luke Valentine. En er komt eindelijk wat reactie, want House CSI's en Wim van der Mespel die gaan in het tweede spoor nu wat proberen te ondernemen. Proberen ook misschien een beetje de deelnemers daarvoor te dwingen om het tweede spoor op te zoeken. En dat lijkt nu ook wel te gaan gebeuren. John de Leeuw maakt zich op, Aad Pols maakt zich op. Maar ondertussen lacht Misha Brouwer zich rot. Want hij heeft de zaak hier stevig onder controle achter Got You Fboco. Laatste ronde en het is aankop van het veld. Got You Fboco, tweede plaats dan Ebony Twix. Daar komt aan de buitenkant nu de aanval van Flash Greenwood. Aan de binnenzijde, en dat doet hij eigenlijk best handig, Dion Kloppenburg, Cool Craft. En die is inmiddels voorbij gegaan aan Luke Valentine. En op de laatste plaats is het dan House CSI's. En we gaan op weg naar de overzijde van de baan, doen dat voor de laatste maal. En dit is het moment waarop hij meestal afgeschoten wordt, Luke Valentine. En daar gaat hij weer. Maar kan hij het nu net zo afmaken als de laatste keer? Dat is de grote vraag. Het lijkt iets minder voortvarend te gaan. En we komen inmiddels op weg naar de laatste bocht met aan de binnenzijde Got You Fboco. Buitenzijde Flash Greenwood.
3 Rick dan, die nummer 8, dat is Luke's Valentine. En plek 4 nu voor House CSI's die eruit springt. Ook dat deed hij eerder. We komen in de laatste rechte lijn. Gotje F. Boko krijgt de aanval van Flash Greenwood. Kan het dan een keer? Mag het dan een keer? Daar komt hij. John de Leeuw aan de buitenzijde, maar hij is er nog niet overheen hoor. Het is Gotje F. Boko die het wint. Eeuwige tweede, Flash Greenwood. En op de derde plaats Luke's Valentine. De 1 wint voor de 3 en de derde wordt de 8. Het is voorlopig.